Goeien, het is woensdag 10 december. Welkom bij Bient. Miljoen een speciale uitsturing over het finale Wienmoederbesluit dat Takkenwieke valt. Ik praat over met Sibren Visser. Al 18 jaar had hij dat zijn grote frustratie een Wienmoeder van zijn huis. Onder de Groot is de initiator van het Grote Wienpark dat in de IJsselmar komen mat. En Ali Taalhout van de actiegroep Don Quixote, die wil dat pervast net. Ja, mevrouw Taalhout, wij zullen dus aan die discussie vieren, maar er komen nou de laatste weken saffele argumenten en naaie zaken naar boppen. Begrijp je er überhaupt nog wat van, waar we toe hebben? Het wordt wel verrekt lastig om nog te weten wat de uitslag op zo'n december wordt. Ik denk dat er iets uit de hoed tover wordt, maar ik weet het even net. Nou, wat doe je dan vooral op? Nou, giet alles op plan. Komt er toch iets in het IJsselmar? Ik heb geen idee. Als ik de media leeuwen moet, dan wie de media het tekent, wie het PS het tekent. Ik weet het net. Nou ja. Weet jou het? Nou ja, wij willen de jongen in Bient een beziekje wat helderheid in te scheppen. Eerst even een kort berichtje. Waar hebben we het eigenlijk over? Met de oliecrisis in de jaren 70 begint het besef dat er alternatieve energiebronnen komen matten. In 1984 wordt bij Sijsberen het eerste wienpark van Friesland gebouwd. En er komen plannen voor de Aansluitdijk en de IJsselmar. In 2010 verbindt Friesland hem aan de opleidende taakstelling van het Rijk om 430 megawatt op te wekken in 2020. De provincie wil een groot wienpark in de IJsselmardel zetten. Dat roept voele protesten op. Om provinciale steden takken de zwiere taak een besluit te nemen over het slepende en emotionele dossier. Dadelijk onder deze tafel ik politiek analist Rieks Ozinga over het politieke slagveld dat onder het ontstaan is op dit stuit. Nou is het verhaal van Sibren Visser van Burgerwet, want als je het hebben over Wienmoen, ja, dan gaat het vaak over één ding. Je wil hem eigenlijk net in je eigen tuin hebben. Ja, Sibren. En daar heeft hem wel, hè? Wij hebben hem al 18 jaar in de voortuin, ja. En het ergste wat er in die 18 jaar eigenlijk gebeurd is dat er nooit iemand geweest is die het naar ons luisteren heeft. De gemeente, de voormalige gemeente Woensradiel, die in uw beleving toveren dingen uit haar eigen hoed. En wiemolens moesten en zouden er komen. En in steeds van dat ze de verzwargen hebben, dat ze de omwonenden geholpen hebben, stiepen hebben, hebben ze er altijd geld in stutsen om ervoor te zorgen dat die omwonenden geen wut meer heen. Kun je even voor mij schetsen hoe je wennie? Heel simpel zijn, je stiet een wienmolen midden op tafel en dat is wat wij uit ons vooruit zeggen. Hoe dicht zit hij bij? Hij stiet binnen de 300 meter contour van uw huis en hij stiet 184 meter van de dichtstbijzijnde woning. Dat is mijn oerbuurvrouw. En te jaren hebben wij al 18 jaar strijd tegen een wienmolen. Werd nog niet in uw jet het. De turbine-eigenaar die verschoelt hem achter dat er het mooi nevens de vergunning. De gemeente, destijds de gemeente Woensradiel, die verschoelen haar ik alleen maar achter de vergunning. En ik hier hoop op de huidige gemeente Zuidwest-Friesland. En ik zei verschoel het haar achter de vergunning. En ik krijg wat ik in steeds van dat ze de omwonenden helpen. Ja, moet er verzwargen worden dat er weer een nieuwe graai in de SDE-pot diend wordt. Door deze turbine-eigenaar. Om weer een nieuwe turbine op te kunnen richten straks. Dat is je grote frustratie, steeds maar naar de politiek en het bestuur. Zullen we eens even zien naar wat het met jou zelf doet? We hebben West te filmen. Maak het onderdeel ook uit van de documentaire. Die doet hoe je maken wordt. Ja. Vooral hoe de slagskaat zat ze dat nemen. Dat is in een onderdeel. Ja. Lood. Zullen we het eens even zien? Alsjeblieft. Hoe vaak is het nou dat het zij is? Nou, in ieder geval altijd dat de zin schijnt. En ja, dat kan variëren van een paar minuten. Het zal nou ongeveer 4 minuten wezen. Maar ook zo langs kan dit een goed jaloer horen. En dan is de zin op dit stuit nog een beetje flauw. Omdat het net zo hele mooi waar is, maar als het dan heel helder waar is, dan is de intensiteit ik nog volle groter dan wat er nou is.
Ja, dit is psychisch, is dit wel een omslag. En wetende dat dit natuurlijk iets is wat van je gevoel nooit weer voorbij gaat. Ja, wat zit je nou te zinnen? Je zei onder het filmpje, het zin onder oren van... je wil je speaker gek van. Ja, je wil je echt speaker gek van. Wat is het dan wat je gek maakt? Eén is het, wij hebben er nooit verkozen. Daar begint alles mooi. Het is dus opleind, die molen, die moest en die zoer er komen. Dan ga je naar een gemeente toe en dan op dat steen heb je nog hoop dat er iemand is die ik naar jou luistert. In dit geval die naar u luistert. Maar in al die 8 jaar hier, dit is inmiddels Wiemolen 2 die stiet. Dus we zijn de eerste keer naar de gemeente geweest, we zijn aan de rugbank geweest, we zijn overal geweest. En overal hebben we in eerste instantie wel even gelijk gekregen. Maar omdat je juridisch viersten te weinig kennis hebben, wil je gewoon aan de kant scouten. De gemeente het haar bureaus die ze daarvoor inschakelen kennen en ze zetten jou aan de kant. Dus het is net alleen nog dat stukje locht, het is net alleen nog het stukje lood, maar het is het hele pakket samen wat ervoor zorgt dat wij aan de kant gescout worden. Het is het feit dat je dus neer dwangkinder is geestelijk zwidder als dat je dus die flitsen de hele tijd voor je hollen krijgt. Het is net het ene zwidder als het oren, het maakt het bij elkaar optelt. En nu stiet er naast dat Burman de molen nog een keer opschalen wordt. Ik mogelijk plancies wordt nog een keer bij ons voor de door. En dat had in hoeveel wiemoen? Het basisplan is 14 molens. En wat er uiteindelijk van gerealiseerd wordt, ik hoop alleen maar niks. Maar wat er gerealiseerd wordt, dat plan is gewoon net duidelijk. Nee. Maar ik weet wel dat mijn vrouw in mijn heeft, ik ga er ook griezelig vol van niet. Maar het plan komt, geen ik voort. Ja. En jou? We moeten kennen, want net in je wol uw huiskeepje. Dus dan moet ik het in de brand steken en in een huurwend gaan zitten. Ik weet het net. Ja, ik ben voortjagen van mijn eigen plek. Ja, dat is een heftig verhaal. Dat zou ik krijgen van dit mag eigenlijk helemaal net, zo dichtbij. Nou ja, net dat het zo dichtbij, dat zal ongetwijfeld het verhaal wezen wat mijn gemeentes en zijn pensioen is. Maar slagschaduw, dat is iets wat heel beperkt optreden mij. En dat ik te voorkomen is door sensoren op te hangen en het is die moeten ken uit als er slagschaduw optreedt. En dan mij het, ik meen, iets van zo'n uur in het hier verspreid door maximaal 20 minuten per keer mij het optreden. Maar het mij net zo wezen dat een jaloer onhoudt en dat haast iedere dag is. En ik ben het helemaal met eens, dat is een ontzettend irritant iets, slagschaduw. Als dat in de kamer, zo'n beeld, dat jet net. Nee. Oké, nou, we kennen het resultaat in ieder geval ook nog zien van jouw street die je vieren in een documentaire. Dus in de eerste weken van januari. Volgens terug collega Halbe Pieter Klaus. En dan, dan zorgen we het finale besluit van waar is die daarbij in. Tieren dank voor het verhaal. Succes. Succes. Ja, net in wil dus zo'n apparaat in de achtertuin. Je kan ook zien waarom je dat net hebben willen. Om provinciale steden takken wieken de zwieren taak om te besluiten waar ze dan wol komen matten. En dat het om deputaire steden leidt, wordt dat benamen in de IJsselmaar. Nou, dadelijk discussiëren Ali Taalhout en Orne de Groot daarover. Maar eerst even alles op een ritje wat het vaststel van DS nou krijgt inhoudt. De provincie moet van het Rijk in 2020 430 megawatt energie opwekken. Het provinciebestuur wil dat bereiken met een park in de IJsselmaar, het gruttermeidje van het besteend park Hiddemhouw en met besteende moen op het Loon. Het plan voor IJsselmaar is van Windpark Friesland BV. Nevens Windpark smiet een riege moen bij of op de Oosterdijk net genoeg op en moet er een cluster komen in de IJsselmaar, bij Breesondiek. In dit park komen tussen de 47 en 100 windmoen te staan. Ja, onder de Groot van Wiermoenenpark Friesland en Ali Taalhout ten Oerekoor van Don Quixote. Eerst even het plan dat nou voorleidt, dat komt van een grutpad van jou, wat we zeggen. Waarom is de IJsselmaar eigenlijk de beste locatie?
Nou ja, ik denk dat we krijgen jet dat wienenergie dicht bij wenningen, dicht bij mensen, dat lood en slagschaduw, dat twee argumenten binnen, werd er een heel soort mensen is, ik wil ze eigenlijk net in de buurt halen. Als dan in Nederland juist van ja, wij zijn het niet in de buurt. Ja, eigenlijk op land ben er nauwelijks locaties te vinden in een straal van 400 meter waar je mensen ben je. En dan is het op een gegeven moment logisch vanuit uw standpunt, ik ben al heel lang met wienenergie aan de gang, al 20 jaar ben ik erbij betrokken, om te zeggen van ja, dan is een plak in het IJsselmar, dat had net de nadeel van lood en slagschaduw. Just zowel. En dat is het oorennadeel wat vaak besprutsen wordt. Dus het is net zonder nadeel. Maar het is wel een locatie die een aantal plussen had ten opzichte van... nou, dan nemen we even 2-3 plussen. Nou ja, geen geluid. De discussie, er zijn geen wenningen die mensen die heel dichtbij wonen. Slagschaduw is ook net aan de orde. Dus eigenlijk van de 3 argumenten die er vaak binnen zijn wienenergie, ben 2 van de 3 gaan net op deze locatie. De derde, dat is het just, is in ieder geval een stuk verder voor. Maar 6 er dan wel meer binnenwaar. En daar ontstaat vanzelf ook weer discussie over. Het liep het alleen nog maar dus voor die om te hebben. Als je daar zitten. Ja, als dat zo zei, dan liep het alweer hartstikke mooi. Maar zoveel windmolens in IJsselmar langs de Friese kust, dat is funest voor de recreatie. En de hele Friese kust die leeft van de watersport. En ons vaarwetter wordt ontnomen. En, is dat zo trouwens? Nee, dat is net aan de orde. Toerisme? Toerisme is belangrijk, maar het vaarwetter ontnomen, er wordt die en ik ben blij dat de kaartjes krijg goed in beeld wien. Het is net zo dat het... Nou, we kunnen de kaartjes nog even vastzetten, maar je mijn verhaal. Het is een wienpark, werd we ontzettend lang onderhoud ha en al zij zien mij aan de gang binnen en werd we uiteindelijk een compromis zocht ha hoe ligt het chen en hoe ziet het eruit vanuit de kust. Maar even concreet, snap ik. We hebben het even over we hebben toen de vaarwegen en toerisme. Daar wil ik een kwart helder antwoord op. Nou, vaarwegen, wie ben drukking te partij met Rijkswaterstaat om het trof vaarbaar te houden van recreatievaart. Ik ga ervan uit dat slaggert. En toerisme is een heel belangrijk onderwerp. Eigenlijk naast ecologie het belangrijkste onderwerp. En we hebben alle parken bezoeken in heel West-Europa, wel 40 stuks. Werd van tevoren ook vaak zwaar geworden van tevoren bleven toeristen voort. En nee, dat een park bouwd is nergens ontoond dat er toeristen effect wie op toerisme negatief. Oké. Jos, krul wat op, stuur ik. Onderzoek. Die onderzoeken die winnen, die binnen alle dieren aan de Noordzeekust bijvoorbeeld, of in het buitenland. Daar binnen net die mooie prachtige haventjes die wij hebben aan de Friese kust. De boten die varen er net dicht onder de kust. Bij ons wel. Wij varen dicht onder de kust en ze willen van haventje naar haventje. Dat is dus één. Wij krijgen hier wel degelijk last van. Het vaarwater, Rijkswaterstaat het inderdaad zei het de meest net erin. Dat is net alleen in het IJsselmar, dat is in Oeral, de meest net terug windparken heen, omdat het gewoon gevaarlijk is. Punt 2. Er is net iemand die daar terug varen wil. Want het is alleer de watersport, het is de zielsport. Maar een zielboot was er net terug varen. Dan moet je gewoon, vooral, we komen van Kornwertouw, toegangspoort tot het wat. Maar de wind die altijd meestal waait, moeten we slaggenmeidje kennen. Het is gewoon voor de watersport verschrikkelijk. En we kennen net in een grote boot, kennen we net met een motorboot er snel langs varen. We zitten daar gewoon voor ons rest. En dan zitten we met die windmolens daar. Maar kom je er zelf persoonlijk wel eens maar een bootje del? Ik vaar er altijd. En ik moet dus slagen meidje, als ik bij Kornenwaai kom en ik wil niet helpen, dan moet ik een slagmeidje. Ik ken net terug uit in wien varen. Nee, dat kent. Dat ken je niet. Nee. Maar er is 4 kilometer ruimte. Er is meer ruimte als in de baai van Lemmer. Daar kan je een hele zeilwedstrijd organiseren. Dus er is meer dan genoeg ruimte om te laveren. We hebben het heel duidelijk in beeld gebracht. Tegelijk met de ecologie hebben we zien van waar is nou de meeste recreatievaart. En dit gebied is het rustigste gebied in het hele noordelijke IJsselmar. Wat relatief rustig is. Dat hebben we ook verifieerd bij Brune Vloot en et cetera. Nou, dus het is natuurlijk. Ik wil het even een oorpunt on Ruitsie, want vrouw Taal had jou komen daar dus wel eens mooie bootje. Maar laten we het even hebben hoe het zicht. Hè. Daar werken een heel soort makkelijke ondernemers, hielper-ondernemers van. Ja. Dan zorgen we aan zijn uit op die windmolen. Wat is want is dat 6,3 kilometer? Keer je dat zien? Dat is absoluut. We hebben natuurlijk altijd de fotoreportages jongen die Anne de Groot maken het of zien bedrijf. Maar ik denk altijd maar het allermooiste voorbeeld is als het zelf schenkest. En gelukkig kennen we dat nou, want daar bij Lemmer, daar worden ze bouwd. En als je bij Taco Ziel stiest, dan wist precies
wat als het verwachten kerst. En ik ben net de enige die daarvan schrikt. Iedereen schrikt zich hoe de Maar wat is het grootte dan? van die windmolens. Gewoon te groot. Ze binnen gigantisch groot, dat kan het niet ontkennen, want ze binnen de 200 meter onder de tipheegte. Maar de hoeveelheid. Ja? Het is Nou, gewoon wat zei je erover? schrikbarend. Het is er net mooi dat je lekker zo achterover lezen en je zag de horizon en je zag alleen van die wiemoens. Dat is toch Nou ja, net een prachtig plaatsje. Dat is een kwestie van smaak en daar verschillende meningen. Vind je ook het mooi? Ja, ik vind het mooi, maar dat is een soort beroepsdeformatie. Dat zal net vreemd wezen. Ik weet je vlakbij dat park wat er in ombouw is. Ja. Maar het is, en dat is ik, kijk, wie ben net een locatie die zonder nadelen is. Alleen als de vergelijking makkelijk is, waardoor 430 megawatt in Friesland, Westzesten, Dandel. Ja, dan is het een heel overhaal. Als die in Hilpen wenst, dan krijg je het op 8 kilometer uit de haven. Of krijg je het dichter bij huis. En dus het is net een locatie zonder nadelen. Maar relatief is het een volle betere locatie als orenplakken die ze bedenken kan. Laten we nou even gaan naar wat dan een oplossing is. Want je kan wel Nou. zeggen nee, maar Nee. ze komen er toch. Nou, Wat wil je hem dan? Een actiegroep hoeft in feite net te bedenken hoe het wordt. Nee, snap ik. Maar we hebben toch een poging gedaan. We hebben, ik zei het van, in de hoorzittingen hebben we onder andere Xiberen jet. En we zeiden ik van, iedereen in die hoorzitting heeft gelijk. Het is verschrikkelijk als je heel dicht bij een wienmolen wenst. Maar er binnen genoeg industrieterreinen. Krijg zij je belauwd. We gingen naar Omroep Friesland, hier staan ze ik. Het net een les van. In de bosken, boven de bjemmen waait het ik. Daar kan ze ik staan. En wat we net vergeten moeten. Maar mooi dat qua natuur, dat vind ik dat wel heel lelijk. Er staan 330 windmolens staan al in Friesland. Met elkaar leveren die 160 megawatt. Een hele op beperkte schaal, maar misschien meer dan wij denken, kerst die molens opschalen. Dat is misschien nog maar heel weinig extra molens nodig heeft op die industrieterreinen. En dan kerst die mooi deel zetten in tolen van de 24 gemeentes die nog helemaal geen windmolens staan hebben. Laatste hè? woord is voor die. Nou ja, industrieterrein is een heel abstract begrip. Er binnen een paar grote industrieterreinen in Friesland, onder andere Jereveen. Nou, daar is, als ergens discussie is over windenergie, is het bijvoorbeeld ook in Jereveen op het industrieterrein. En zoveel plakken binden net en zoveel smiet dat net op. Dan komt het absoluut net maar een grote aantal. De hoest net alleen nog de grote industrieparken. Hè? Een Lieds industrieterrein of hier bij Omroep Friesland. Daar staan ze Ja, gewoon... zet ze hier maar lekker del. Nee, maar ik bedoel, hier staan ze ik. En de heeft dus net een heel Maar dat groot is het idee, dus industrieterrein nodig. we willen ze dus volle meer. We willen dat landschap zo mooi mogelijk houden. Dus volle mogelijk op één plak. Nou, dit is een discussie die erin nog. Daar komen we aan deze tafel natuurlijk. Maar jou bedankt in ieder geval voor je argumenten. Jou ook bedankt voor de argumenten. Blauw even zitten naast. En komt hier Rieks Ozinga. Want dan hebben we het even over de politiek en hoe dat al is zit. Want hoe het er komt, die Wiemoen, die houden echt de politiek als koften in de besnijing. Want bij de verkiezingen in maart in het Fruitjog wil geen enkele politieke partij hem hier meer ontbanen. En dat wielst al zo'n 2010 dit in de loft hangt. In het collegeprogramma van 2011 staan 3 locaties. De Aansluitdijk, de Iselmar bij de Lemmer en bij het Jereveen. Orengebieden, dus op het laan, worden uitsletten. In 2013 werd een besluit uitgesteld en ontstaat het initiatief Friesland voor de Wien, dat een onderzoek instelt naar het draagvlak van wiemoen op het laan. Conclusie van het onderzoek is dat er zo'n locaties binnen dat wiemoen komen kunnen. In november leidt het provinciebestuur het advies Jonkenum-Del en zet in op 1 groot park in de Iselmar. Dit roept volle protesten op. 100 mensen lieten haar jaren op hark zitten. Het CDA komt met een alternatief plan van wiemoen in een riege bij de Aansluitdijk. Daar liet het hem nou een meerderheid voor aan te tekenen. Het wordt spannend. Op 1 januari moet er een besluit liggen. Oors wiest Den Haag gewoon waar de wienmolens komen matten. Ja, ingewikkelde zaak, zeker politiek. En daarom hebben we vregen onder Rieks Ozinga, bestuurskundig, om eens even het speel te duiden voor u. Eerste puntje, het referendum, CDA gaat net terug. Is dat het eerste beleidspuntje al voor die partij? Ik denk voor de hele staten, als zo'n referendum boven de markt hangt, wil je eigenlijk natuurlijk gewoon zoveel mogelijk, dat is het instrument om zoveel mogelijk ook de mening te peilen van mensen. Dat is in een democratie natuurlijk prachtig, dat is waar je voor werkt. Alleen ja, het is wel een vraagstelling die erg ingewikkeld is. Dus in die zin zou ik zeggen, het
niet eens zo heel erg slecht dat het niet doorgaat. Ja, is het kenmerkend eigenlijk voor de discussie die we vieren? Ja. Aan de ene kant iets vreetje van mensen waar je eigenlijk helemaal niks hoe te zeggen, hè? Ja, daar is net ook al iets over gezegd. Hè? Met het hele proces van het afgelopen jaar en al die hoorzittingen wek je natuurlijk de suggestie van... En met alle oprechte intenties overigens, denk ik hoor. Maar je hoort, je luistert, genereert input voor een aantal scenario's waar je dan over kan besluiten. Terwijl de marges waarbinnen je eigenlijk een besluit neemt veel kleiner zijn dan de discussie over... willen we überhaupt windenergie? En dan gaan ze maar door. Dus die marges zijn vrij smal. Ja, want lees eens even uit voor de mensen die het net helemaal begrijpen. De wet takkenwieken wat besletten. Ja. En hoe zit dat dan, Craig? Eigenlijk heeft de provincie een jaar geleden de ruimte voor zichzelf gecreëerd om te zeggen, nou binnen die energieafspraken die er zijn, en die gelden niet alleen voor de provincie Friesland, die gelden voor heel Nederland, willen wij eigenlijk op zoek naar locaties die zoveel mogelijk draagvlak hebben. Dat is voor de essentie van de discussie eigenlijk. En dat hoeft niet. Hè. We hadden ook gewoon kunnen zeggen, nou kan wijs er maar aan. Ja. En dat is eigenlijk ook de bevoegdheid van het Rijk om dat op die manier te doen. Dus eigenlijk hebben we gezegd, we pakken een jaar de tijd om na te denken, het draagvlak te zoeken voor een aantal alternatieven waar de Staten dan uit zou kunnen kiezen. Ja. Nou, dat is waar het volgende week nou ook over gaat. En waar gaat het dan mis? Nou, ik denk bij wat we net ook aangaven, ergens in het proces wek je ook een suggestie dat de discussie misschien wat breder is dan dat die daadwerkelijk is. En het is denk ik ook wel steeds een besluit wat naar voren wordt geschoven. Ja. Hè, tot 11:55, hè, want inderdaad voor 1 januari moet er een besluit worden genomen. Een jaar lijkt dan heel lang als je die ruimte pakt. Ja, want hij had bijvoorbeeld al heel lang de opdracht gekregen om dat te tekenen. En dan in één keer met het weer oors. Ja. En dan komen ze dus bijvoorbeeld CDA's uit. We zetten ze in een riegen bij de afsluitingdeel. Ja. En daar begreep ik van. Dat kan helemaal niet. Nee, dat hebben we onderzocht van het begin af aan. En ben juist in gesprek met bewoners Corne de Zand en van Makkum zijn van jongens, dat komt wel heel dichtbij als dat dost in deze aantal. Hebben we zijn van, dan willen we graag verder voort. In oorlog is met de gemeente, met de provincie, hebben we dat aanpast. Hebben we het Rijk bewogen om het zoekgebied aan te passen. Dat hebben we aanpast. Dus maar hoe kan het dan dat CDA nou zei van, we doen dat toch? Wat is dat? Nou, ik los van het CDA. Ik denk dat het CDA natuurlijk ook met een scheef oog kijkt naar alle discussies van de afgelopen jaar. Ik denk, zoals alle andere fracties in de Staten ook wel. Kijk, het is natuurlijk wel van belang met 1 januari in je achterhoofd dat als er een besluit wordt genomen in de Staten, dat er ook een besluit komt waarop een meerderheid kan rekenen. Nee, want alternatief is nou eenmaal voor 1 januari geen besluit, dan wijst Kamp aan. Punt. Ja. Maar het is natuurlijk net zo dat die op de Oosterlijk Heendal niks kent. Want Eneco heeft er wel onderzoek naar dien. En het is Heendal net zo dat er niks komen kan. Er is toch 240 megawatt mogelijk volgens Eneco. Alleen nog, als je daar een volle groter windmolenpark deel zetten wordt, wat volgens mij nooit de bedoeling wezen kan, dan is dat volle moeilijker. Ja. Maar deze hele discussie is denk ik net nodig. Want ik zit meer te zien naar de politiek. Hè? Want we hebben natuurlijk echt, ik op een heel onlogisch tijdstip is deze discussie. Hè? Maar die verkiezingen die er zitten te komen. Is het nou echt een speeltje worden om die kiezers zo goed mogelijk te plezieren? Nou, ja, dat speelt altijd mee, natuurlijk. En ik denk dat dat ook gewoon een logisch gevolg is. Iedereen heeft natuurlijk wat met die verkiezingen in maart. En dit is gewoon een onderwerp wat ontzettend speelt. Dus dat je daar wat in beweegt en dat je daar wat in opstelt, dat lijkt mij logisch. Maar wat hier nou net gebeurde is volgens mij ook wel symptomatisch voor deze discussie. Het is ook gewoon hartstikke ingewikkeld. Ja. Als je naar de techniek kijkt en er zit ook een soort onderstroom in, dat merkte je laatst bij de commissievergadering ook. De onderstroom in het debat is ook nog steeds, geloof je er überhaupt in? Ja. En dus er spelen eigenlijk heel veel laagjes in die discussie door elkaar heen. Nou, gooi daar een behoorlijke tijdklem op. En dan heb je dit. Dan krijg je dit. Ja. Nou, ze moeten dus hoe de week besluiten. Even een kwart roentje, waar komen ze, denk je? Ze komen net in Tisselmar. Ik denk dat ze toch gaan voor het wetter en voor het loon, sorry. Mocht er dan nog wat oerwezen, dan zullen ze dat nooit meer in Tisselmar zetten. Oké, punt. Ze komen in uw plan bij de afsluiting des Hellenpark komen. Ja, ik denk uiteindelijk dat ze in het IJsselmeer komen en dat er een soort compromisachtig voorstel nog uit de Hoge Hoed komt, waarbij toch nog een keer wordt gekeken naar zo'n lijnopstelling langs Optie Friesk, dus steeds maar. Mooi. Oké, tegen dank al hier voor je bijdrage. Ja, over de week dan valt het besluit in de Provinciale Staten over waar die wie moet nou krijgt komen. Wij volgen dat vanzelfs bij Omroep Friesland. Dit weekend van Joen Monsit jonger Hessel van Skielgeer. Hij werkt het mooi aan een tv-serie van de Icon oer Vlechtelingen. Van nou een hele mooie joen verder.